Ja, dames en heren, jongens en meisjes, het is officieel. Wij hebben officieel de beste achterhoede in FIFA 23. De meest gevreesde spelers, het gevreesde duo moet ik eigenlijk zeggen. Alle twee de gold cards, al 2 jaar de beste kaarten achterin. En wij hebben ze gekocht. Ze staan in mijn team en ik ga straks voor het eerst hier live, nu, direct, met hun voor het eerst spelen. Het kan niet anders dan dat we gewoon geen goals gaan tegenkrijgen. Dat moet gewoon. Doe even een duimpje omhoog. Abonneer op mijn YouTube kanaal, 117.000 abonnees. Als we het nog niet hebben gehaald, doe het dan even. Anders 118.000. Dan gaan we snel door naar de video. Het heeft best wel wat tijd gekost om deze twee te krijgen. Want, ik zal jullie even uitleggen, er is iets heel raars gegaan. Kijk, we hebben ze hier staan. Het gaat natuurlijk om Kimpembe en mijn grote vriend Varane. De gold cards, allebei fantastisch. Niet normaal. Echt, Varane, de gold card, ik zeg het al vaak, is gewoon bizar. Kan je nog steeds gebruiken. En de gold Kimpembe kan je ook gewoon prima gebruiken. Vorig jaar natuurlijk helemaal bezeten, maar dit jaar allebei fucking goed nog steeds. De rest van het team is gewoon hetzelfde. We hebben Saint-Maximin en Laporte dus even weggedaan. Daar zijn Jungberg, ja, die hadden we al. En Kimpy teruggekregen. Yashin, ja, ik denk dat Van der Sar beter is dan Yashin door zijn lengte. Ja, en deze kaart. We hebben zoveel goede wissels. Ja, weet je, het maakt niet zoveel uit. Wat is gebeurd is dit. Kijk heel even hierna. Ik heb dus, dacht ik, een bot gewonnen. Hij gaf aan, Paski, je hebt hem gewonnen. Er is geen geld afgegaan, maar ik heb wel het hoogste bot. Je ziet het. Ik kan hem ook, ja, toewijzen of vergelijk prijs doen. Het is gewoon een bestaand kaartje. Maar als ik dan op wijs naar mijn team doe, dan gebeurt er niks. En dat gebeurt constant. Dus ik wist nou niet of ik hem had. Het geld was er in ieder geval volgens mij niet af. Nee, het geld was er inderdaad niet af, want ik heb hem uiteindelijk opnieuw moeten kopen. Maar het is heel raar. Dit blijft maar nu al uren zo staan. En ik dacht eerst dat ik hem dus had, maar dat blijkt dus niet zo. Heel apart. Dat is het hele bid systeem en dat bieden en dat werkt gewoon echt niet goed. Dat is zo traag en teringsloom en daar werd je gek van. Dan had je weer geboden en dan bleek dus dat bot al weer vervallen was, maar je zag het niet. Je kent de ellende met het bieden. Het is gewoon vreselijk. Het is vreselijk pas. Maar dit duo, dames en heren, het is toch een fantastisch duo. Kimpembe en Varane. Ook omdat ze dus linkspoot en rechtspoot zijn, fantastisch. Ik was heel erg fan, ja, je hebt het gezien in de laatste video's van Laporte. Oprecht, die kaart is, ja, fantastisch. Laporte is echt, ja, is mijn grote liefde. Hij heeft ook Yashin, hij heeft White, hij heeft Van Dijk, Mahrez. Ah, ik ben benieuwd naar Mahrez. Ook wel een leuk kaartje. Oké. We zijn 2 minuten onderweg. En volgens mij zei ik in het begin, we gaan geen tegengoals krijgen. Nou, oké. 2 minuten onderweg. En het is klaar. Het is klaar. Nee, wat belangrijk is tijdens, ja, het reviewen van verdedigers, is dat je eigenlijk er niet op moet letten. Je moet gewoon spelen zoals je normaal zou spelen. En niet bewust met die twee heel lijp gaan doen. Goed. Jungberg. Wat gaat hij doen? Hij weet het niet meer. Naar het midden. Och, Messi. What the fuck, die Van Dijk, jongen. Och, Messi, wat doet hij dit goed. Wat doet hij dit fantastisch. Die Van Dijk, joh. Dat is gewoon de gold, hè. De gold. Het is gewoon saai om nu nog met een gold kaart te spelen. Misschien behalve Mbappé, maar voor de rest, ja, fantastisch. Goed, dit wordt hem. Ja, Ronnie, klaar. Hop. 1-1. Lekker, zeg. Goed. Cancelo. Het wordt wat, ik voel het. Ronaldo, kom maar. Jezus, Mina. Nu Varane, zijn eerste verdedigende echte actie. Nee, nog steeds niet. Ik heb echt nog niks hoeven doen met de twee centraal verdedigers. Ze komen gewoon niet, ja, hierdoor heen al. Goh, wat zijn die twee middenvelders voor mij goed, zeg. En dan Cancelo met een schitterende assist op Ginola. Ja, nu stif je hem toch wel erin. Ja, ik weet niet wat het is. Mijn twee CDM's zijn zo goed. Cancelo en die Kanté 3.0. Ja, ze komen er gewoon niet doorheen. Ja, er is geen buitenspel. 100% zeker dat er weer gestift gaat worden. Ach, wat doet hij? Wat doet hij? Wat doet hij? Nu dan. Gaan we Kimpembe of Varane zien? Och, wat is dit slecht? Serieus, die gast 2 keer in de 16 en 2 keer faal ik echt, ja, bijzonder hard. Kijk, dat bedoel ik. Dan wil je te graag een mooie verdedigende actie laten zien. Maar je moet juist niks zeggen en niks doen eigenlijk. Nu dan, Ginola. Kom op. Ginola. Glitst er doorheen, maar helaas. Nu dan, Varane, Kimpembe. Nog steeds niet in verdedigende actie gezien. Dat is best wel ziek. Nu dan, Varane. Heel goed, jongen. Eerste verdedigende actie van Varane. Gelijk vanuit die counter, Ronnie. Nee. Och, Ginola. Schitterende actie. Ja, maak het dan maar af. Er wordt gewoon niet aangevallen. Maar deze hele actie was mooi. En het belangrijkste was denk ik die actie daarvoor. Even dat knikje alsof we deden dat we naar binnen gingen.
Ronaldo, afstandsschot, kom maar. Het is niet meer zo goed als vorig jaar. Och, wat een fout. Wat is dit dan? En Bergwijn met zijn eerste balcontact prikt hem erin. Verhalen, kan hij dit nog herstellen? Nee. Elk schot is ook raak. Ik vind dat heel lijp. Dit ook weer. Zo'n half schot met nog iemand in je nek. Ja, heel lijp hoor, dat dit erin gaat. Goed, Kimpembe. Laat zien, jongen, wie je bent. Kijk, dit is de Kimpembe die we kennen. En dan als een os naar voren. Helaas balverlies. Maar, oh, wat is dit nou weer? Hoe kan dit nou weer? Keeper movement? Nee. Ja, gaat erin. Dit is... Pff, zo ziek bij die kaart, man. What the fuck? Och, goed gedaan. Theo Hernandez. Goeie actie, zeg. Langs de zijlijn. Dat verwacht hij niet. En schiet hem maar zelf. Groen getimed. Oh, fantastisch. Hij pakt hem weer niet af. Ja, gewoon groen timen. Die Theo, die ranste de ziek in. Kimpembe. Goeie sliding, wou ik zeggen. Maar dat was het niet. Dus gaan we deze wedstrijd denk ik wel winnen. Even kijken of Berg hier nog een extra goaltje kan maken. Oh, fake. Oh, kan hij nog één keer? Ik denk het niet. Ik denk dat we dit nog tegen kunnen houden. Kom op. Het moet tegen te stoppen zijn. Kom op, het middenveld. Hij is alleen maar via het flanka bezig. Kijk, en we winnen hem. Eerste pot is voor ons. We spelen sowieso nog eentje, want... Ja, 4 tegen goals, dat kan beter. Oké, de tweede pot wordt gestart. Ik ben weer zo achter geweest om door te klikken. Maar wij spelen hier in paars. En hij heet Zwaffelkonijn. Onze tegenstander heet Zwaffelkonijn. Goed, Kimpembe. Laat het eens zien. Ach, hij is gelijk de bal weer kwijt. Hij weet het echt niet even. Kimpembe moet nog even wedden. Verane goed ertussen. En nu Kimpy. Goed. Eindelijk. De Kimpy-kip. Verane, kan hij dit herstellen? Oh, zat er nog goed bij? Goed, Verane. Klasse. Goed uitgestapt. Klasse, het lijpen druk hoor. Kan hem moeilijk afpakken. Hij zet echt hele hoge druk. Maar Kimpembe to the rescue. Het is geen buitenspel, 100% niet. Ronaldo gelijk vanuit de counter. Laat maar zien waarom hij Ronaldo heet. En dat is waarom hij Ronaldo heet. Hij maakt alles vanuit alle hoeken gewoon af. Misschien is het toch de achterhoede die het hem doet, hè. Kijk maar. Oh, dit is ziek hoor. Wie de fuck is dat, man? Het is heel ziek zo op de korte meters. Smollerijk. Ja, echt niet te houden zoals hij daar er doorheen beukt. Er is geen buitenspel. Kom maar, Ronaldo. Ach, wie de fuck? Maldini heeft hij ook. Kutzooi. Ja, terecht. Ik sta slecht te spelen, zeg. Ik moet een andere tactiek gaan bedenken. Want ik kom er niet doorheen op deze manier. Nu dan. Long shot. Nee, we gaan straks in de rust gaan even wisselen. Dat kan niet zo. Het enige voordeel dat we hebben misschien is corners met Ronaldo. Daar gaat hij. Ronnie, kom maar. Eerste paal en... Oh, jongens, corners zijn zo leuk dit jaar. Echt fantastisch. Kimpembe, goed. Dat is de Kimpembe die we willen zien. En dan kunnen we misschien nog voor rust even toeslaan. Geen buitenspel. 100% niet. Groen getimed. Oh, wat jammer. Maar wel weer een corner. Goed, Kimpembe. Laat zien hoe sterk je bent. Oh, dat deed hij goed. Maar net een overtreding, dat is jammer. Goeie actie, Messi. Geen buitenspel. Ah, hij is daar te zwak voor, inderdaad. Dat is zo jammer. Als je daar Ronaldo of Ginola hebt, dan ben je er doorheen. Kijk, nu kunnen we ook iets meer druk op hem uitvoeren. Want dit is geen buitenspel. En dit is de 3-2, wil ik zeggen. Maar helaas. Kom op, geen buitenspel. Ginola, stiftje. Schitterend. Schitterende paas ook van Ronaldo. Eindelijk, na 10 jaar, kan die paas... Het is niet te dekken. Maakt niet uit wie je eigenlijk centraal achterin hebt. Misschien is dat ook een goede les. Dat je net zo goed Van Dijk nog steeds kan opstellen. Want het is niet normaal hoe makkelijk mensen scoren eigenlijk tegen. Ach, ja. Keeper movement was zo fantastisch weer. Maar wat een kut goal. Goeie actie. Ah, jammer. Kom op, volle druk. Volle druk op die gek. Hij weet het niet meer. Kom op. Wat is dit voor een paas? Goed, Verane, goed. Kut. Goed, kut, goed. Het gaat allemaal door elkaar heen. En niemand die het meer weet wat het nou echt is. En hier is Ginola, schitterend. Kom maar, weak foot. Die keeper. Iedereen weet dat het gaat gebeuren. Kijk, je weet dat die bal daar gaat komen. Maar of die hem erin gaat koppen. Ed, oh, Ed had hem gewoon zo. Nee, alsnog.
Oh mijn god, Ed. Hij kon hem zo erin schieten, Edje. Alsnog naar voren. En dan raken we hem kwijt, of niet? Hij mag... Ah, het mocht gewoon nog, ja. Nee, helaas, we verliezen. Het was een spannend duel, goede tegenstander. Dat moet ik heel eerlijk toegeven. Bizar voor de goal en in de 16, maar ja, leuk eind, leuke pot. Ja, de verdediging, ja, ik weet niet wat ik ervan moet zeggen. Twee centrale verdedigers die, ja, abnormaal zijn. Alleen in deze game kan je eigenlijk altijd wel scoren. Iedereen eigenlijk al achterin gehad. Ik vond Bailly Laporte een heel ziek duo. Maar Varane Kimpembe is natuurlijk op papier te ziek voor woorden. Moeten ze even wennen. Dat heb ik vaak met die spelers. Dat zei ik al vaker. Dat moet er niet te veel misschien van verwachten. Dat is het. Oké, dames en heren, jongens en meisjes. Doe even een duimpje omhoog. Abonneer op mijn YouTube kanaal. En dan, ja, tot ooit. Bye bye. Doei doei.